heren. Hier is even naar Olle Plat, hier is Sand van de Ramzee. Je luistert nog steeds even naar de muziek van de Hoenekap, met het nummer Radweiler. We gaan thuis met de brommer, het biljet op bij jongen en de achter door die stier nog op een spleet. Hoe zou dat komen? Televisie voor en meer van de korte weer een soortje. Die huis in de keek, godverdomme. Maar de weer de laatste keer dat gebeurde me in de beer, want ik hier naar het asiel om een hoen. Ik hier de grootste uitzocht en ik die gelijk verkocht, ik hier de leren van mijn leven. Poen. Denk er maar om, want die dikke Radweiler, die had dus 3 mensen. Die had gestut, maar ik wist voor mij de tosken. Let zo aan iedereen zien. Dus bij de vrouw die we hadden dit benauwd. Ze zei de grote rare beest hier in de hoes. Ik zei du kist me wat, want de beest dat geeft net wat. Ik stek mijn handen voor in het vuur dat er niks stond. Maar de vrouw die wist het beter, want een paar dagen later kreeg de postbode ruzie met die hoen. Dan ging er rare mee, maar ik had van nooit die dag in blauw en verlopen mee zoen. Denk er maar om, want die dikke Radweiler, die had dus 3 mensen. Die had geen stuk, maar ik wist voor mij de tosken. Het zou iedereen zien. Van de vrouw moest ik kiezen 100 uit of haar verliezen. Nou, dat dacht ik toen net al te lang, oh nee. Oh nee. Mijn wief ik hoef vertrekken, dan kom je bijna verrekken, want je hemelen met dan de hele dag. Nu krijg ik elke dag het poort van mijn leven huisgenoot. En we hadden het te jaren hoe ze best. Omdat de meeste gravel bieten krijgen wie je nooit verziet. En genieten weet ik jaren van de stress. Denk er maar om, want die dikke Radweiler, die had dus 3 mensen. Die had geen stuk, maar ik wist voor mij de tosken. Let zo aan iedereen zien. Denk er maar om, want die dikke Radweiler, die had dus 3 mensen. Die had geen stuk, maar ik wist voor mij de tosken. Let zo aan iedereen